Hoe lief je nou kunt zijn, zo'n kringetje kun je ook wel eens zijn. Ja. En die daar ligt te snurken. En wie zit ertussen? Nou ja, niemand anders dan onze Mario. Beste jongen. Waarom ga je onder de rollator zitten? Is dat nieuw? Vrouwtje gaat zo meteen met de meisjes lopen. Ja. Of ik nou wil of niet? Ik zou moeten. Ja. Hallo lieve vrienden, welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corine en de Beestenpoel. Het is vandaag alweer reeds vrijdag, de 3e van de 5e 2024 en we leven al 12 over 3. 15 uur 12, 13 uur. Ja, ik zie er niet uit, ik weet het, maar ik heb barstende hoofdpijn, ik ben misselijk. Ervan. Mede komt dat ook omdat Rijka vannacht het lopen te spoken en dat zij liep te spoken, liep ik ook te spoken, want ik moest wel achter eraan. Ja. Die het een aantal keren overgegeven, etcetera. Ja, wel gelukkig buiten, we waren iedere keer op tijd, maar dan slaap je bijna en hup, ken je weer. Ja, ken je dat? Dus ja, en ook Karin die heeft nog vannacht gebeld dat ze weer to house gingen. Ja, dat ik heb dus geen lekkere nacht gehad en dan val je pas heel erg laat in de ochtend in slaap. Want je hebt je slaap wel nodig en dan ja, kom je er ook laat uit vanzelf. Dus we zijn genoeg buiten geweest in de tuin, van alles en nog wat gedaan, maar ik ga wel even met ze lopen. Ik doe wel mijn winterjas weer aan, want het is maar 12 graden. Ja, die twee geven allebei 12 aan. Maar de gevoelstemperatuur weet ik niet. Ik ga nu ook even controleren of dat er ook is. Die staat momenteel voelt als 9, dus ja, dat is onder de 10. Dus ja, ik doe wel mijn winterjasje aan. En dan blijft maar weer laden. Ja, daar was die. 12 graden en voelt als 9. Ja. Waarschuwingen voor zwaar weer, mogelijk hinder door wind. Vrijdag van 14:34 tot 's nachts 2 uur. Tot vrijdag 2 uur. Ja hoor, het zal allemaal wel. We gaan gewoon lekker er doorheen en kijken hoe ver ik kom met lopen. Als het een klein blokje is, is het een klein blokje. Ik kan er niks aan doen. Ik voel me gewoon momenteel ellendig. Ja. Maar mijn meisjes gaan wel even naar buiten. Hé? Zometeen even loopje doen, de kindjes. Ja. Potje een dikje. Ja. Maar in ieder geval, lieve vrienden. Het is hier ook grijs en grauw. Ze zeggen, geniet gewoon van de dingen die je leuk vindt en doen moet en doen gaat. Marcel die is ook ziek, die komt morgen niet, dus rustig weekendje voor mij, maar ik vind het wel stimmig. Ja, hij is ook zwaar rugpatiënt, maar hij heeft ook overgegeven vannacht, heb ik gehoord van Daniela, dus ja, een beetje stimmig allemaal. Vind ik sneu voor ze, ja. Maar in ieder geval, ik zou zeggen, geniet van alles en voor alle zieken verder, van harte beterschap gewenst. Of je nou thuis ziek bent met een klein griepje of een longontsteking, want ook mijn maatje Rutger, die heeft longontsteking. Dus ja, van harte beterschap, lieve schat. En ja, ik wacht op je. Ja, je weet het, het heeft met de Alvindaagse te maken, ja. Dat is onze Rutger, maar in ieder geval hij weg met longontsteking, thuis, ziek op bed. Ja, dat begrijp ik maar al te goed.
En zo zijn er meerdere die ziek zijn. Ja, en ik hoop dat ik wat dat er gaat gezond blijf, want dat is bij mij enkel mijn knallende hoofdpijn en daardoor ben ik misselijk. Ja. En ik kan wel blijven slapen. Ik ben zo moe door. Ja. Nou ja. Ga wel weer over voor de knap kereltje binnen, anders moet ik ermee dealen. Oh jee, dan moet ik van geslacht veranderen. Nou, doe ik maar niet. Ik wil liever meisje blijven. Ja. Maar het is wel een oud gezegde, hè. Ja, ik vind het maar, ja. Beetje bizar allemaal. En ik zag vanochtend ook nog op TikTok iets voorbij komen met een bus. En daar stond bovenaan, ik ben een trein. Nou, dat is al een heel, heel oud plaatje. Dat is nog een geintje uit de vroegere tijden. En ja, nou, omdat er mannen vrouwen willen worden en vrouwen willen mannen worden, hebben ze dat plaatje weer eventjes uit de oude doos gehad en op TikTok gezet. Ik vind het wel grappig ook nog, ja. Maar ook bizar tegelijk, ja. Maar ja, wie ben ik? Maar in ieder geval, ja, ik heb zelf ook een lieve schat van een vriend, vriendin onder in mijn vriendenkring. Maar ja, het is een schat, maar ja. Ik zelf, maar. Ze moeten het allemaal voor zichzelf weten, maar ik, nee. Nee. Mijn zoon die is een homo, maar die blijft tenminste een man. Weet je, die blijft in zijn eigen jasje zitten. Ja, dat, daar heb ik meer vrede mee dan dat andere. Maar ja, wie ben ik? In ieder geval, je kan er niks aan doen. Dat is hun wens en ja, hun keuze. Hun moeten ermee leven en niet ik. En dus. Maar in ieder geval, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles en tot later. Hé? Ja, hoe lief je nou kan zijn. Zo'n kringetje kan je ook wel eens zijn. Ja. En die daar ligt te snurken. En wie zit ertussen? Nou ja, niemand anders dan onze Mario. Hey, hallo. En ik zit met tegenlicht te werken. Het gaat allemaal goed. Dat is bizar hoor, dat tegenlicht. Degene die voor het licht zit, wordt donker. Dat zie ik je haast niet. Nou, oké. Okay, ja. Kijk ik wel, maar de camera niet. Ja, ja, ja. Dus dan moet je echt anders gaan. Zelfs als ik dus buiten zit om de telefoon te kijken en ziek van ben. Nee, het komt door het licht. Ja. Dus ja, en het is nog steeds grijs en grauw. Ook niks aan. Nee. Nee. Het is droog. En ik ga eventjes de keuken in. En ik ga wat in de magnetron zetten. Oké, ik weet het, lieve vrienden. Ook dat is kankerverwekkend, de magnetron. Ja. We gaan ook nog iets pakken, dat is ook ziekteverwekkend, ook dat nog. En vooral mensen met chronische ziektes schijnt dit niet goed te zijn. Ja, kant-en-klare maaltijden. Nou ja, ik heb het wel vaker gegeten en als ik dood ga, ja, dan is het mijn tijd gewoon, zo simpel. Maar ja, ik moet de magnetron ook nog eens weer eens even schoonmaken, zie ik. Komt allemaal wel goed, maar dan moet ik me eerst beter voelen, ja. Want ik voel me nou niet echt goed. Ik heb nog steeds hoofdpijn, nou dat mag er morgen af. Wie weet gaat mijn hoofdpijn dan ook weg, laten we het hopen. Hoe lang moet dit erin? Ik kan dat niet lezen, al is het nog zo. Die kippige ogen van mij. Dan kan ik het beter lezen met... tenminste, zonder mijn bril dan met mijn bril. 5 tot 6 minuten. Mooi, dan weten we dat ook. 5 tot 6 minuten moet dat in de magnetron. Dus dat gaan we lekker even doen. En ik ben blij dat Mario er weer is. Dus ja, want ik miste er wel, want ze kwam de laatste... Ja, hoe lang ben je hier niet geweest, Mario? Ik heb geen idee. Ik ook niet meer. Meer dan een maand. Nee, toch? Ja. We zitten dan in mei. Begin april. Ja, dat was begin april. Ergens, dacht ik.
Ja, zoiets. In ieder geval. Maar in ieder geval, zij heeft net een beker met yoghurt gegeten. Was die vol? Oh, een halve beker met yoghurt. Dus ja. En ik ga dus aan de zomerzuurkool. Dus is ook lekker. Ja. Dus zeg, lieve vrienden, smakelijk eten, bon appétit en heb een hele geweldige, liefdevolle avond. En tot later. Doei! Waarom ga je onder de rollator zitten? Is dat nieuw? Vrouwtje gaat zo meteen met de meisjes lopen. Ja. Of ik nou wil of niet, ik zal moeten. Ja. Maar ik ben ook hier alweer aan het werk geweest, lieve vrienden. Ja, helemaal schoon, schoon, spik en span. Ja, die twee potten die bewaar ik voor de liefhebbers. Die ze willen hebben, die maak ik zelf de rest maar schoon. Want er zitten nog plakresten op. En op die ook nog. En dan kan je als voorraadpotten gebruiken of dingen inbewaren voor de kinderen, snoepjes, ja, weet ik van wat. Maar ik heb het hier helemaal opgeruimd. Alles is weer schoon, spik en span. Ja, en daar ben ik blij mee. Ja, en enkel de magnetron moet nog wel schoon, ik het vet niet meer voor. Dus ja, ga dat er weer in. Ik ben bek af. Mijn hoofdpijn die is een beetje gezakt, maar nog niet echt zoals ik het had gewild. En ik ga zo meteen met de meisjes lopen. En we hebben toch geen goede tijden, slechte tijden. Dus wat hebben we daaraan? Hé? Zometeen even lopen? Ja, hè? Zometeen even lopen, hè? Dan gaat die meneer achter de deur doen, want die mag niet meer naar buiten toe. Nee. Je bent al 3 keer buiten geweest. Ja. Maar je bent wel lief met een zeurkousje. Ja. Een lief klein zeurkousje ben je. Dus ja, dat dus. En ik heb Karin al aan de telefoon gehad. Ook dat. En Mario die is natuurlijk alweer naar huis. Want die kreeg vanavond visite van haar zus. Dus ja, dat dus. En ik heb nog lekker water staan. En dan is morgen mag dat gekke doekje eraf. En daar ben ik ook blij mee. Ik moet tenminste ook weer opmaken. Ja, ik zat met mijn wenkbrauw die loopt eronder. Dus ja. Dat gaat het hem dus niet worden. Ik zal hem even afdoen, dan kunnen jullie het zien hoe en wat. Ja, dan. Maar ja, morgen mag hij eraf. En dan hoop ik dat hij wegblijft, dat gekke ding. Het was maar een klein, heel klein, minuscuul ratje. Maar hij zat toch op een plek. Ja, je haar groeit eroverheen en je denkt er niet aan. En dan met de kam erdoor. Ja, dan kom je er tegenaan. En dan maak je hem open en dat doet zeer. Dat je hem open doet, maakt, met de kam. En dan bloedt het als er, dat wil je niet op je kleren hebben. Nee toch, wees eerlijk. Dus, nee, je bent een beetje vervelend. Je gaat nou niet naar buiten. Nee, doen we niet. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik ga even lekker met de meisjes naar buiten. Ik zal eerst de kam al even achter de deur gooien. Nou ja, gooien, hij loopt zelf wel hoor. Maar in ieder geval dat hij veilig in huis blijft. Ze zeggen, geniet van alles en geniet een beetje met ons mee. Ik moet nog een vlog in elkaar zien te zetten ook. Dat moet gedaan worden, anders hebben jullie morgen niks. Maar ik hoop dat ik het fut ervoor heb. Want ik ben... Het liefst duik ik momenteel echt mijn bed weer in. En toch ben ik, ik voel me niet ziek, maar moe en lamlendig door alles. Ja, komt ook weer mede door het weer, want iedereen klaagt erover. Ook de telefoons die doen raar. Wie zijn telefoon doet raar? Hou er rekening mee qua datum. Het is vandaag de 3e van de 5e, dus 3 mei. Wie zijn telefoons doen raar? En dan heb ik het over de huistelefoon. Want daar zit een ruis overheen bij mij, zegt Karin tenminste. Af en toe hoor ik Karin niet en af en toe hoort Karin mij niet. Met een mobiel weet ik het niet.
maar in ieder geval, let er even op. En zo ja, op de derde van de vijfde, noteer dat even en zet het onder deze vlog, ja. Dus de derde van de vijfde, denk goed na. En jij moet je mond houden, zuurkoutje, ja. Je rechterpootje, je voorpootje, die staat helemaal naar buiten. Ja, dat is al jaren zo, maar het valt nou steeds meer en meer op omdat je ouder wordt. Dus ja, maar in ieder geval, ik zou zeggen, geniet van alles en geniet een beetje mee. En tot later op deze avond of morgenochtend vroeg, ja, voordat ik naar bed ga. Dus ik zou zeggen, geniet ze en zie jullie. Wie is dat? Dit is Karin die je hoort. Hm? Nee, hij moet tot aan mijn pols komen. Dus zakken. Ja, hè? Het is Karin, hè? Boefies.